Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en daar gewoon voor weer. Zo jongens, Marvin is er hier zijn Instagram bij werken. Familie toch wel, ja? Laat dat ik wel weten wat we gaan doen. Dat komen we allemaal. Nee, we gaan weer een stelling doen van de dingen, maar van mij, je weet het natuurlijk Van niet. die? Hou even van Moek, want ik ken mijn- een leuk die wat mijn langs lopen onderwerp. als iemand van doen. Dat is mijn onderwerp. En dag jongens, hoi, Hoi. leuk. Maar Ja, ja, de lui die in de studio hebben gezeten. We hadden één Eh, live uitzending. we gaan het hebben over elektrisch rijden. Elektrisch Oeh. rijden. Elektrisch Oké. rijden. Op afstand bestuurbaar. Nee, gewoon de Gewoon in de huidige auto. Ja, dus de Daar heb ik vraag helemaal is, niks mee. is elektrisch rijden alleen voor de elite of rijdt iedereen over 20 jaar elektrisch? Nou, iedereen moet over 20 jaar elektrisch rijden, dat is een ander Ja. verhaal. Maar het is natuurlijk gigantisch onpraktisch. Ja, precies. Ja, nou, iets zal Vind ik wel. zeggen, ik heb een plug-in hybride auto. Ja, En, maar dan is dat is niet elektrisch. Nee, maar wacht, laat me nu eens even uitpraten. sorry. Laat me- En dus je hebt natuurlijk een rijbereik wat ik 100% elektrisch kan doen. Mhm. Hoeveel? Tussen de 50 en 74 kilometer. Dus eigenlijk voor de dagelijkse dingen is dat meer dan prima. Mhm. Het scheelt dich enorm om benzine. Ah, ja. Want de elektrisch is gewoon veel goedkoper. En daarbij, als je dus hybride gaat rijden, dus de combinatie van, verbruiken gewoon nog veel minder benzine. Dat is goed. Die hebben ze ook een hybride, toch? Ja. Die geen plug-in, hè? Ja. Moest ze ook laaien. Mhm. Oké. Ja, en het rijdt zoveel lekker. Soms heb ik er echt geen zin in. Om te laaien. Ja, bij mij is hem de hoog in een laadpaal. Ja, bij mij ook. Ja. Maar dan kom dat ik is goed toe, automatisme. s'avonds en dan Ja. denk ik, oh nee, ik zijn Nee, maar ik denk dat hybride tot dat wel de toekomst is. Ja. Maar dat is wel chill, ook met optrekken en met... Maar het zit Ja, maar- allemaal zoveel lekkerder. Ja, maar ik kan zo goed naar, als ze dan naar Parijs wilt. En dan staan ze weer een of andere debiel, staan ze daar bij zo'n laadpaal, Ja. gaat snickers te vreten. Fastnet. Nu luister, ja, met Ja. Fastnet. Maar luister, hè. En, Fastnet niet. Schoenhouders hebben dan een 100% elektrische auto. Met op vakantie gewoon even al reuze met uur. Ja, ze kennen het zo goed en ze 24 doen alsof het niet... Nee, maar ik ben erbij geweest. Ik ben met naar Spanje met ze gereden. Dat is 24 minuten dat ding insteken. Als die gaat tanken op vakantie, hè. En dan gaat ze naar binnen. Dan gaat ze, het moest waarschijnlijk een race voor af te rekenen. ja, Dan gaat ze, de drinkt zich een tas koffie. En dan gaat ze wel, ja, best misschien een keer kwijt. In de oké. totaliteit, Ja, hè. oké. En nu is het maar misschien 24 minuten. En dat ding is voor 84% gelaaien. Ja, oké, hoeveel kilometer? 480. Ja, dat is gewoon weer 4 oren en dan moesten ze weer... Ja. God, dat is wat ieder wat Maar wat, wilt, hè. die is op vakantie nu geweest. Ja. Wie dik is gestopt? Met mijn eigen Ja. auto. Ik ben één keer gestopt voor te tanken. Ja. Ja. Maar ook gewoon omdat ik s'nachts gereden heb, dat ken ik een sleep op de achterbank. Nee, oké. Maar dat is toch fijn, totdat die optie er is. Ja, maar ja. En dat deed ze dan ook goed. Ja, maar de one doen. Want anders was ze 5 keer moeten stoppen. Ja, precies. Ja, ik vind het ook echt onhandig. Weet je, ik vind Ja. het nu fijn dat ik denk, oh ja, shit, ik heb niet gelaaien. Maar ik heb gewoon nog, en toevallig toen ik geen auto kwam, dacht ik, oh, ik ken er maar 70 kilometer met de benzine. Ja. Maar ik heb wel nog 24 kilometer elektrisch. Kijk, en dan kom ik dadelijk toe en dan hang ik hem aan de laaier. En dan is het prima. Mm. Is het dan, want dan moddig eigenlijk. Mm. Maar hetzelfde met tanken. Ik rij hem liefst op tot ik het nog maar 0 kilometer. Ja. Zelfs als zo heen, dan ben ik Ja, dan maar al- hybride is prima. Hybride, ik vind echt om, maar wat ik zeg, om met optrekken en ja, weet je, dat rijdt gewoon en zuinig inderdaad. Ja, en het kost. Ja, dat is zoveel goedkoper als tanken. Maar de aanschaf Echt? is wel duur. Hè? Volgens mij, Maar jij zijn Belgisch tanken. ja, maar ik heb dit jaar dingen pas 2 keer getankt. Ik moet in de vakantie. Ik dan alles elektrisch. Oké. Het is gewoon automatisme. Als je toeskomt, ja, je steekt dat ding in. En Maar mag je Maar- ze niet laten staan? Eraan. Nee, ik heb al een paar. ja, dan krijg je van die dingen van... maar dat is bij ons een bun niet. Nou, ik heb al 3 keer gewoon een brief gewoon op mijn route gehad van hey, er zijn er andere lui die willen laaien. Maar Ja, weet je wie dat dan komt? Dan zit ik met een auto, ik zeg maar ik heb dat laatst op zondagavond gedraaid. Dan hang ik die aan de laaier. En dan was Dan ga ik op maandag werken Iets om met de stoom. fiets. Ja. Dinsdag, ja, dan kom ik maandagavond toe. Zet dit, daar naartoe, allemaal met de fiets. Maar liet ze hem Of dan bij de tevoren. laadpaal staan? Ja, maar dan denk ik toch gewoon niet dan tot de even ganse na. buurt. Maar er zijn dan 2 laadpunten. Hè? En dan denk ik dan niet even na. En die moeten dan op de flat opdalen? Of moeten die... Ja, excuses aan al die lui. Ik probeer er nu aan te denken. Maar er staat dan niet groetjes en dan weet je dus. Gewoon Nee, alle zo, briefje. zo zien ze niet. Ah, ja. Dat ding. Weet je, ballen, zet eronder, wees best. Kom ik bij dich, excuses, krijg je van mij een keer gratis laaien, punt. Maar Oh, zo. dat is, gebeurt er dan niet. Weet je wel, maar dan denk ik, ja, prima. Want Dus ik bij moet het deze zelf weten ze weten. dus... Ik kom ook een brief kan onder. Nee, maar dat zijn misschien zo nog lui die bijvoorbeeld de overbuurman die nog eens elektrisch rijdt, maar deze gaan changeneren is totdat de Die altijd gaan is eigenlijk al. niks te doen hier. Ja. Ik heb me niet Dat was bij ons voorstellen. op het plein dus.
Er stond altijd een Mini Cooper geparkeerd op die plek voor laaien. Dat is een 2 laadpunten bus daar. En We zien er ook 2. ja, dus op een gegeven moment denk ik, iedere keer stond een Mini Cooper daar. Ik denk, ja, laat de lui nu goed. Dus ik op een gegeven moment gewoon kijken van wie de auto was. Ik ben daar dus gewoon aan de deur gegaan. Ja, maar dan denk ik, ja, Ik dat zeg, is ik ballen. meneer, goh, we zouden het fijn vinden, waarderen als je je auto ergens anders neerzet. Want dan kunnen we mee oplaaien. Want daar is het eenmaal voor bedoeld. Ja, daar kwam het, hè. Die was anti-elektrisch. En die parkeerde zijn auto daar al 20 jaar. En dat was zijn plek. Ze ja, meneer, het spit me echt verschrikkelijk. Ik zeg, maar veel willen gewoon in zijn auto bij laaien. Ja, ja. Zeg, daar is het nu voor... Je hebt met 2 maanden die auto aan de kant gelucht. Nee, toen is er dus wel is er metgegaan. Heeft er hem eens anders aan. Sindsdien, ja, zit nog geen goede dag meer tegen me. Ja, prima uur. Maar dan denk je, laat ik gewoon niet zo kennen. Ja, maar all they want is elektrisch, de Mini Cooper. Nee. Nee, maar Ja, er allemaal wat tegen laaien. Dus er had er al enig gekloed. Dat is wat ze bedoelt, toch? Wie zegt ze nou? Dat er heel wordt tegen laaien. Dus er had gewoon enig wat gekloed. tegen elektrische auto's. Maar hier, bij mij gewoon mij zo van... Hetzelfde dan tot zijn pekse salami kibs en dan de boete de winkel en de draaibak goed en zeg zo. Ja, En de vegan weer van niks dan vandaag. ja dat ja. Ja. Ja, dat principe. Ja. Maar daarom zeg ik al, bij mij is het mij van onkunde, denk ik. Ik zet hem dan neer, ik denk dan laai ik hem op en dan gaan ze 2 dagen met de fiets werken. Dommigheid. Ja, als dat dus in Maastricht is, in het centrum, krijg je dus een boete. Hè? Ja, nee, oké, maar ik snap het Maar ook wat wel. is het normaal? Stel ik voor, we hebben nu de opnames gehad, dat is nu 11 uur 's avonds. Dan moest hij dadelijk om 12 uur half in bussen toe is. Mhm. En dan liet ze hem eraan en op een gegeven moment krijg ze een melding dat de auto is vol. Nee, als de dag daarna, ik krijg geen melding, dan krijg ik geen melding van. Ja, Ja, maar- maar wel een melding van. Maar dan moesten dus na Op 2, een 3 app. uur... Oh, moesten ja, dan, ik kiet er niet op eigenlijk. Ja, Ja, nee, maar met dan telefoon. krijg je gewoon real-time te zien hoe een auto is. Ja, dat heb ik wel. Je kan alles, Ik de heb dat verwarming allemaal, ik kiet er aanzetten. niet. Ja, Nee, ik ken oké. dat ook allemaal. Maar dus ik het is kiet wel er niet. fijn, dan krijg je ja, dus mijn melding vraag moest auto's eigenlijk nog vol. komen. Ja, nee, oké. Zo, spul even terug. Nee, maar dan moest eigenlijk na 2 uur moesten de auto daar weer wegzetten. Of mag ze die nachten laten staan? Ja goed, dat is niet dat ze s'nachts uit een bed moest komen, denk ik, of zet dat in de wet. Maar ik denk, in het centrum zal Stigma zoveel uurtjes maximaal maken. Laaien. En dan moesten de auto ergens anders zetten, ja. Maar dat is in de boeteweken niet. Dan krijg je geen blokkeerboete. Behalve als iedereen elektrisch gaat rijden nu. En maar zal er het komen nog meer pearl, boetes hè? meer- Maar Ja? er komen nu steeds wel Het begin, meer... het begin van mijn, ik heb geen zonnepanelen, maar het begin van toen ik de auto net had, hè, toen had ik gewoon, want ik heb een kabel voor toezenstroom en een voor aan zijn laadpaal. Maar ja, dan moest ik hem via achterum onder de poort door, want ja, die kan ze ook niks openlaten, insteken. Ja, toen had ik daar heel snel de dingen van. Toen dacht ik, dat ga je niet meer doen. Ja, dan denk ik, dan pak je gewoon van de toestroom af. Ja. Dus nu Hoeveel had ik kost meteen- dat nu, een volle tank? Ja, ik ken 72 kilometer en ik meen die gaat van 9 euro of zo gaat. Dus ja, dat is veel, Steven Mich, ja, tussen de 50 en 74 jaar ook tussen de 6 en 7 euro. Dat ben ik bizar kwijt voor het laaien. En ik weet, de andere auto dan, met de rijbrief van rond de 400, kost tussen de 18 en 24 euro voor een volle auto. Dus dat valt echt reuze met, hè. Ja. Als ze er bij jou tietjes beloeren wat ze er aan kwijt is, tegenover een tank. Maar goed, voor mij is het wel zo inderdaad, van als ze even snel uit naar Thomas en dan denken ze, oh shit, kiet hetzelfde als in de telefoon liggen. Dus ja goed, dan veel te goed. En dan kunnen ze tegenwoordig nergens mee betalen, 9 van de 10 keer. Ik heb geen pinpasje bij me of zo. Ja? Nee, dat zit allemaal op de telefoon. Dus dat is wel nadelig. Ja, een horloge heb je dat ook inderdaad. Maar met een auto denk ik, ja, benzine heb ik altijd wel. Of ik rij naar een benzinestation, ik tank, klaar. Ja. Maar als ik niks heb, ja, dan probeer maar ergens snel te laaien. Bij ons in de buurt, hè. Ik heb het niet over autobaan of zo. Maar ik hè. denk dat, nou, sinds ik natuurlijk hybride rij, let ze er ook meer op hoe laadpalen zien. Het is wel vuil, hoor. Ja, nee, jawel, maar Ja. niet het snel laaien. Nee, dat klopt. Dus dat is Maar hoe lang natuurlijk duurt het dan verschil. voordat zo'n ding vol is? Volgens mij 4 of 6 uur, toch? Van de Ja, volle voor mij aan? volgens mij 4 uurtjes. Oh. Ja. En dat is dus gewoon s'nachts, als hij dadelijk toekomt, zet ik hem dan neer, laai ik hem op. En dan is vanmorgen vrucht het deurtje gewoon als ze vol. Dan heb ik eigenlijk voor de ganse dag heb ik mijn rijbereik. Ja. Nee, oké. Maar dan moest hem als eders gedaan. Ja, maar of we nu voor de deur zet of zet 3 meter weer. Nee, oké. Ja, oké. Oké. Nee, maar in dat opzicht vind ik het ook niet ongemakelijk. Maar het is mij gewoon irritant van dat Ja. ze niet even snel uit kunnen stanken of En, even snel. Elektrische sportauto is geen echte sportauto. Ja goed, een echte sportauto gaat ook natuurlijk voor het geluid. Ja. Ik heb toevallig eens een keer dat Formule I gekeken. Nou, dan heb je die auto's, hè. Toen was een kameraad van mij, zo'n Jaguar. Ook elektrisch, gans.
Maar als ze in de auto zit, kan ze zo'n optie aanzetten. Ja, dat Dat ze is het geluid hebt. van Ja. binnen. Maar nee, dat gaat ze niet doen. Nee, dat gaat ze Ja. zeker niet doen, maar dat is gewoon... Hetzelfde Maar zijn tot ze een VR-bril opdeed en seks tot ze seks op gaat. Ja. Voor sommigen wel een uitdaging. Ja. Maar ik heb toevallig, let's heb ik Dat heb ik niet gezien. de Formule I gekeken. Heel toevallig, waar in Seppen kwam dat voorbij. Robin Freins bestreed neer, dat Ja. al met. In New York. Op zich wel leuk om naar te kijken. Als je een beetje Formule 1 affiniteit hebt. Is En dan dat... kan je gewoon s'nachts in bed liggen. Ja, die hoeft niet. Nee. Ja. Nee, maar op zich, die uitjes ging ook hartstikke heil. En ja, wel leuk, ja. En die gewoon zeker heil. Ja, Maar ja, die doen, maar en ook goed lang. Ja. Nee, die moeten gewoon laaien. Moeten ze echt looien zo? Of Ja. moeten ze echt looien? Of krijg je een andere accu? En, Of- ja, en dan hebben ze wie is in de pitstop, hoe ze dan Ja, die normaal hebben zo goed- 7 seconden Die over kunnen doen. gewoon de ganse race met zijn accu doen. Wauw. Ja. Het was ziek zijn als ze in een pitstop was, maar dan met zo'n elektrisch... En dan oor blijven staan. En dan zo. Dat is een koffie even naar binnen. Dan zou het echt een fastnet liar charger Ja. oplaaien ding station zien. Nee, maar ik denk wel inderdaad, in de toekomst zal ze steeds meer hybride auto's zien, ja. Hybride, dat Ja, daar dat is wel, ben ik wel daar ben ik wel redelijk blij van mee overtuigd. oprecht. Maar elektrisch Kijk, niet. kijk, echt. Maar Dus- zie, We hebben zelfs elektrisch gereden. Nee. Nee, dat is mijn eigen auto, nee. Maar Fiets. vol, Maar op volledig... de kermis natuurlijk, de botsauto's vroeger. Dat ja. En een elektrische kaart. Nee, ik heb wel elektrisch gereden. Maar dat- elektrische kast, dat liet me gewoon nog lachen. Dat is Ja. gedaan. Dat moeten we anders gewoon doen. We hebben al een keer gekar, maar wel niet elektrisch. nee, maar ik volledig elektrisch ben ik totaal niet van. Nee, gewoon niet. Nee, echt niet. Nee, dat is wel fijn met de zonnepanelen inderdaad. Je hebt toezorg zonnepanelen en Maar dan heb je toen zonnepanelen, maar wie zou dat dan niet toeslaaien? dat leg ik na de uitzending wel even uit. Oké. Ja. Hoezo? Nee, gewoon. We kunnen gewoon na de uitzending nog een uitzending Ja. maken zonder camera De en bonus. microfoon. We gaan er nog even na zitten dadelijk. Ja, zeker, Ja. zeker, sowieso. Ja. Maar dat, wat wil ik nog zeggen? Oh ja, kwam ik er ook achter dat ze in de Tesla's tegenwoordig, heb ze gewoon een megafoon aan boete. Heb je er waarom uit gekregen? Nee. Heb je dat niet gehoord? Dat is al niks voor dich. Jawel, hè. DJ Marvin. Nee, er zit geen loopstation in. hè? De gaas doet erbij. Ja. Nee, en dat hebben ze ook. Er zijn bepaalde geluiden, dus je kunt ze afspelen en zo gaat allemaal. Ja, Ja, wat moest er dan Een met? dinky-toy hebben Ja. dingetje of zo. Ja, ik vind het wel grappig Ja. dat het kan. Ah, hier spreekt de politie. Zo die dingen. Ja, Scheer je weg. Schaf uit. Schaf uit. Ja. Goed, over kluksjes. We hebben hier kluksjes gesproken. We gaan afronden. Zit we alweer door? Jazeker. De accu's leeggevat. Ja, de accu's liggen. Je moet er gewoon laaien. Ja. 30 minuten. Oh, dan hebben we nog even. Wil ze nog even doortrekken? Nee, hoeven niet zo te trekken. Maar ja, oké. Elektrisch rijden, dat wordt dan 13 minuten. 13 minuten. 13 minuten. Dus altijd gaat accu korter, want met benzine als ze gaan langer met kunnen doen. Ah, Precies. zo, oké. De accu is leeg. Ja. Gewoon accu's de leeg. motorblad te draaien, maar dat heeft geen zin, want het is een elektrische auto. Dus, hoe is die nou? Naar de camera. Aan onze camera. Dat waren we weer. Elke God zo. camera.